Als ja. What I did with my ex. Lust over het tekst. Fix! Oké, ik vries aan van jullie voel net gehitskok. Ai, liefde kennis, like a bloed ik jou aan TikTok. Hoe de poes kan ze wat compare met die promo. Rij zoals een jong dame, je zoals een oud vrouw. Solo, wat ik compare die maar ik als bolo. Ja, kan niet van naam, ik daar aan de kak als YOLO. Je overal, zeer voor die nijers, dat is rapje lekker. Hey, wie de poes, wie die rappers, wat wie is lekker. Zeer voor meer rappers, rapper, dat je zoek benauwd. Hij staat maar steken aan je pitten van ik als ik dood. 6 jaren promo, ze is een boe en ze is stout. Zo ik wat naar die hemels toe, ik kan je aan die boot. En by the way, kan je nog compare met mij niet. Ze is mijn pizza links, zo ik zei niet mijne, niet zo lijnen. Zijn, boes maak wat kleiner, ik doe niet lijnen, maar ik kan meer ook een lijnen. En wat goed lijnen, ik kan zien voor een kwadraat. En ik bij jou kan ik naar je diepen en niet naten. En wat zo wordt in je gevrienden, dan is zaad. Ik heb brand top en hij ziet rieden dat ze haat. Ze praat bij je, want ze is een klein voor kan hij het zien. De poes, zeg